In het kader van de Nationale Sportweek werd dinsdag op Sportpark de Wieën in Venray gewerkt aan het thema weerbaarheid bij jongeren. Onder meer Defensie en de politie waren aanwezig om invulling te geven aan deze dag. Wat zijn jullie precies doen vandaag? Ja, vandaag zijn we eigenlijk hier naartoe gekomen om wat leerlingen bezig te houden voor middelbare scholen en gericht op weerbaarheid. En dan met name fysieke oefeningen met ze uit te voeren, waar weerbaarheid in terugkomt. Ja, er komt weerbaarheid in terug en ook verschillende facetten vanuit Defensie, begreep ik. Ja, we zijn als het ware paars bezig, zo noemen we dat. Dat betekent dus dat de marine erbij is, de luchtmacht, marechaussee en landmacht. En dan gecombineerd treden we hier eigenlijk op. Ja, middelbare scholieren zijn bezig. Wat laten jullie ze precies doen? We hebben 5 verschillende onderdelen op deze locaties. Een stukje boksen doen we met ze. Een DCP, oftewel de Defensie Conditieproef, komt ook aan bod. Een krachtcircuit, waarbij we lekker ons lichaam aan het trainen zijn. En een stukje aanhoudingstechnieken van de marechaussee komt ook nog aan bod. Wij zijn ook lekker aan de bak gaan. Ja, en de jongens en meisjes krijgen daar op de achtergrond uitleg. Wat doet de politie precies vandaag? We zitten op communicatie en samenwerken. Dat is onze doelstelling van vandaag. En de kinderen krijgen eerst de handboeien om met het gezicht naar buiten. En moeten dan met het gezicht naar binnen zien te komen. Dus daar moeten ze over nadenken. Als ze dat gedaan hebben, gaan ze naar de volgende ronde. Gaat er eentje voorlijksteun. En zolang het die boven is, mag de rest van de club de bus trekken naar de laatste pion. Op tijd uiteraard. En als laatste hebben ze daarachter een kruiswoordspuzzel die ze mogen oplossen. Ja, je noemt het woord weerbaarheid. Ja, waarom is dat zo belangrijk? Ja, weerbaarheid is wel een thema wat natuurlijk veel terugkomt tegenwoordig. Wat je ook vaak in de media voorbij ziet komen, veel tv-programma's. Je kan het allemaal opnoemen eigenlijk. Het is wel iets waar blijkbaar de jeugd wel behoefte aan heeft om daarmee aan het werk te gaan. En bij Defensie maken we die vertaalslag natuurlijk best wel vaak. Dus vandaar dat we eigenlijk ook weerbaarheid hier toepassen op de jeugd van deze regio. Heel belangrijk. Ik denk een van de belangrijkste dingen die we hebben, buiten communicatie, samenwerken, verbinding, is weerbaarheid natuurlijk heel belangrijk. Want in deze maatschappij moeten we inmiddels weerbaar zijn. Het is Internationale Sportweek. Wordt ook de koppeling met sport gemaakt? Ja, ook de koppeling met sport. Wat ik zei, de activiteiten zijn natuurlijk allemaal fysiek. Dus met name zijn dat sportactiviteiten. En daarbij maken we ook de koppeling met weerbaarheid. Dus dan maken we ook gelijk mentaal een vertaalslag daar naartoe. En zowel fysiek met de activiteiten. Ja, politie. Ik vind politie je beste vriend. Hè? En de laatste jaren hebben we weinig of minder aan investeren gedaan richting jongeren. En dit is dan weer een uitgelezen kans om het wel te doen. En om te laten zien dat we als politie benaderbaar zijn en dat we makkelijk aanspreekbaar zijn voor jongeren. Misschien hou je wel nieuwe collega's eraan over. Ook dat. Maar dat moet nog even duren. Een stukje werving is altijd belangrijk natuurlijk. We kunnen genoeg collega's gebruiken. Dus dat gebruiken we maar als subdoelstelling van deze dag.